Tof. Zit meteen in Arabische sferen. Ja, deze is Arabisch, ja. Hoe lang speel je al trompet? Ja, ik speel ongeveer 6 jaar. Als ik ben boos of verdrietig of blij, ik kan deze spelen, de trompet spelen. Dus in het AZC speel je ook veel trompet? Ja, ik heb demper hier. Oh, een demper? Ja. Want anders worden ze gek van je. De alle mensen zeggen van mij, ja, rustig aan, dit is 10 uur gestaan. Ja. Ik kan met trompet spelen, ja. Beetje rustig. Om rustig te worden? Ja. Dus het kalmeert je eigenlijk? Ja, dit is heel... In plaats van ruzie te schoppen? Ik bedoel, alles voor mij, deze trompet. Oh ja? Ja. Ja, fijn man. Ja. Gaaf. Ja, dat is, zo werkt muziek voor mij ook heel vaak. Als je je kut voelt, gewoon muziek maken, lekker zingen, een liedje maken of met andere mensen muziek maken. Dat is super vet. Ja, daarom ik hou van trompet spelen. Maar heb je een foto van jouw trompet? Nee. Ja? Dat is misschien... Zo ziet hij eruit. Denk je dat jij jouw eigen trompet die je in Syrië hebt ooit nog eens terugziet? Misschien, ik zeg van mijn moeder, kom met de trompet. Maar dit is moeilijk voor ons, ja. Ja. Want jouw ouders komen naar Nederland. Ja, naar Nederland, ja. Bijna 2 jaar is niet gezien, ja. Ja, het is lang, man. Ja, het is lange tijd. En dan sta je straks gewoon op het podium Paradiso en dan zijn je ouders erbij. Ja. Vet. Gaaf. Heb je er zin in? Oh, het is heel moeilijk, maar ik heb de eerste keer nog gezien van mijn ouders en zus. Ik denk dat jij dan jouw trompet echt super mooi gaat klinken daar. Ja, dat is zo blij. Ja man, ja. Ik kan me voorstellen. Maar ik denk echt dat het een hele toffe avond gaat worden.